Ja, ze voegt er aan toe. Ach, voor mij goed het net, want ik ga in emancipatie. Goed, dat wordt vanmiddag het scootsen hier bij Jennewold. Het is een iets andere start dan gewend zijn. Ja, het is gewoon trekken en blijven zou ik bijna zeggen. De lijn zie ik dat zitten trouwens plaatsnamen en dergelijke. En dus praten we van een lange sleert en niet van lange sloot. Een volkensleert en niet van volkensloot.